Yo, what's been like? Good afternoon. We gaan weer verder met Kodaf's 500. Het is Kodaf en Zwijfel en Kodaf's 500. Ja, logisch. Fuck the logic. Fuck logic. Vorige keer was Jori, Dartje, die aap. Je weet wel, de aap. Die was erbij. En deze keer niet meer. Want het internet is een beetje gay. En het is dan vrij moeilijk om dat allemaal te fixen. Even wachten. Op. Als je afvraagt aan alle stuffers gebleven, ben ik kwijt. En ik heb gewoon eventjes dit teruggespand. Omdat YOLO. Ik had een game mode gegaan om hier eventjes iets weg te halen. Want Jordi had er iets gebouwd. En ik denk, hé, ik haal het weg. Ik doe lekker game mode. Dan hak ik het weg. Maar ik verwijder per ongeluk allemaal stuff. En ik was verkut. Ik had nog een stuk of 20 aardappels. Maar daar heb ik schijt aan die aardappels. Ik wil sowieso mijn iron gear behouden. Goed, tot even vandaag. Oh. Wacht, ben ik nou ook al die stone kwijt? Ja, fuck jullie. Oké, geweldig. Dan span ik het ook weer terug hoor. Nu heb ik echt schijt aan. Hier had ik een stack van. En hier had ik een stack van. Met nog twee losse volgens mij. Zoiets, nou. Zoiets was het. En we gaan gewoon verder, hè. Ik bedoel, dat is wat we gaan doen. Dus dit gaan we hier afbouwen. Ik ga denk ik gewoon binnenkort eventjes dit helemaal afbouwen. Misschien dat hij bij episode 50 dan helemaal done is. Of bij 51 of zo. Weet je, ik moet tot met 50 opnemen voor de zomervakantie. Of in ieder geval voor wat ik wil doen voor de zomervakantie. Dat is dus de week dat ik weg ben op vakantie. Plus 1 week erna, zodat ik in die week nog tijd heb om alles mee te recorden. Om weer terug te komen, zeg maar. En ik heb ook geen pickaxe. Die had ik er wel, dus die zet ik ook weer terug. Niet time dat ik had iron. Daar, iron. Zo. En nu krijg ik sowieso haatreacties van, oh je cheat echt veel. Ja, ik heb mijn stuff voor ongeluk kwijtgemaakt. Dus ik denk dat het hier gewoon wel kan. Weet je, ik had ook moeite kunnen doen in de hele aflevering terug gaan kijken. En kijken van, daar open ik mijn inventory, daar heb ik dat en dat item vast. Oké. Dan kan ik alles precies terugzetten en proberen te ontkennen dat er iets is gebeurd. Maar dat doe ik niet. Dat doe ik dan weer niet, hè. Nee. Zo. Nou. Prachtig wordt het hier. Langzamerhand wordt het misschien toch iets in mijn muurtje. Alleen ik heb nou wel bijna te weinig sters. Dus we hebben nog ongeveer zo'n 2 stack nodig om het hele ding af te maken. Gok ik. Dat is niet waar. Ik denk dat we zelfs 3 stacks nodig hebben aan stairs. Willen we dit ster gedeelte afmaken. Dus 3 stacks stairs. Nou, dat gaat hem denk ik nog binnenkort niet worden. Maar we kunnen wel even dit alvast doen. Zo. En zo. En dan hebben we 44 stairs erbij. Hey, wat fantastisch. Dan kunnen we misschien de onderkant qua stairs afmaken. Hey. Strak plan of niet dan? Ik zou zeggen van wel, ja. Beautiful. Ik meen het, dit is echt een vette muur. En ik ben ook zwaar trots zodra dit ding af is. Moet ik nog het torentje erbij maken en dan is het helemaal klaar. En daar heb ik best wel zin in, weet je. Daar. Nou, kom maar. 4 keer, hoppakee, die is neer. Zo, is mooi. Ik zat net een beetje te kijken met OBS recorden. En dat is op zich best vet hoe het eruit kwam te zien daarmee. Weet je, ik had zo'n mooie layout erbij gemaakt. En wat ik heb, ik denk shaders voor de mooie effect. Alleen, sowieso zonder shaders of texture pack met alleen OBS opnemen wordt sowieso heel laag FPS. Terwijl met Fraps het wel hartstikke hoog FPS is. Dus dat is sowieso chill dat dat is. Alleen jammer dat met OBS zo laag is. Want met OBS krijg ik toch wel echt een vette layout. En dat is chill. Maar ja, weet je, dan geen vette layout. Dan maar gewoon zoals het nu is. Wat gingen we... Oh ja, hier hadden we nog die.
En hadden ze hier nog iets in zitten? Ja, eentje. Dat gaat hem niet worden, heb ik zo het gevoel. Dus nog 44. Deze dongersteentjes. Oh nee, 40 maar. En 4 lossen. Hebben we ook niet veel aan 4 lossen, hé. Die knopjes moeten trouwens bijna allebei eventjes aangepast worden. Dat ze allebei binnen in het huis spannen. En allebei de command blocks binnen in een huis staan. Dus namelijk 10 keer veiliger van de ene naar de andere te gaan. Want dadelijk staat er een creeper naast één zo'n ding. Dan ontploft hij en dan kan ik niet meer terug. Dat is natuurlijk niet heel erg handig. Dus vandaar dat ik dat nog een keer moet gaan fixen binnenkort. Maar voor nu plak ik gewoon trappetjes erbij. Zo. En dan sluit dit aan op wat Jordi hieronder had gemaakt. Kijk nou eens. Wat prachtig. Ik eet gewoon rot of flash, want ik ben echt badass. Hoe lang heb ik nou honger? 28 seconden. Nou, jammer dan. Heb ik al ergens een buitenstoek gemaakt, maar alleen hier. Weet je, iets is beter. Hier was trouwens net een creeper ontploft vandaag. Nee, hier is ook nog geen buitenstoek gemaakt. Maar ik weet wel hoe die ongeveer gaat. Het komt dan zo uit. Zo kwam hij. En dit gaat dan weer naar buiten. Zo. Zo. Nee, dat is niet zo. Het is zo. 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 Perfect. Perfect. Dit is gewoon kunst. Dit is gewoon knap hoe ik zo'n prachtig werk als dit kan maken hier. Dus ja, dat is nice. Ik vind het sowieso nice dat ik deze dingen in heb gezet. Dan komen er al minder monsters binnen. Alleen via de opening en via de deur en via de hoeken. Dus dat is sowieso al mooi. Dan ga ik binnenkort even kijken hoe ik die hoekjes moet invullen. Dan ga ik die hoekjes invullen. Misschien ook even al de stairs. Dat zou sowieso wel chill zijn als ik dat allemaal heb. En verder, wat heb ik nog mee te zeggen deze aflevering? Ik ga kijken hoe die deur moet. Want Jordi heeft pistons erin zitten en dat is gewoon zwaar chill. Hoe ging dit dan? Hoe ging dit? Ik weet niet eens hoe die bovenkant ging. Dat is pittig erg. Ik weet niet eens hoe de bovenkant hier ging. Voor mij was het zo. Maar dat weet ik ook niet eens meer zeker. Nou, dan moet ik dat ook even na gaan kijken. Yo, bedankt voor het kijken of ik jou de volgende keer weer en zeg voor nu. Later!